Nou, dit gebied is heel wierd en vandaar dat hier een hele bijzondere natuur is. Het is daarnaast heel skraal, het is net bemesten. En ja, de bijzondere soorten ben hier dan de Noordse wrotmoes en de waterspitsmuis, maar daarnaast hele bijzondere planten komen hier voor, bijzondere vegetatie. Zoals? Zoals bijzondere zeggensoorten, orchideeën, gerreblommen. Dus dat kunnen we hier al hier vinden. De 34 bunter groen is al 4 generaties in handen van de familie Brenningmeijer. Die had er bewust voor gekozen om van de groen natuurgebied te maken. Omdat wij daarvan overtuigd zijn dat eigenlijk natuurschoon veel betere manier is om dit mooie plekje beter te houden. Want het agrarisch was het heel lastig, want het is heel vochtig. En je kon eigenlijk weinig dieren daarop laten lopen. En ik denk dat als je nu een echt natuurschoon hebt, dan kun je dus veel meer zorg hebben voor de mooie planten en voor die woelmuis waar we het vandaag over hadden. Maar ik denk dat het op den duur veel beter is voor het land. En daar is de provincie heel blij mee. Al die soorten en planten en beesten die zijn natuurlijk net meer overal rondom te vinden. En binnen op die plekken waar ze al binnen. Maar we er alles ontwaan om dat goed te beschermen. Daar heb ik yield voor, daar krijg ik yield van. En dat zetten we dus hier in om ervoor te zorgen dat die unieke natuur die we hier in Friesland hebben op dit plak, ik zou behouden worden. Oer ien bist wordt je het wel een heel soort praat. De Noordse wolmoes, ik wel rottekop neemt. Een bedriege en zeldzaam moeske dat in die polder leeft. Hij komt eigenlijk maar op een paar plekken voor, omdat soorten zoals de veldmoes, die beconcurreren deze soort. En die komt hier net voor omdat het al hier helemaal op een eiland ligt. En die veldmoes die is hier nog net ontdekt. Kunnen we hem spotten? Nou, dan maken we in de route zien, dus we kunnen wel even zieken. Er zitten al wat gangjes hier en daar. Maar ja, de naam is wrotmoes, dus ze zullen maar deze kelt ik wel in de groen zetten, ben ik bang.